Goeie en welkom bij het muzikale dwarsspijf van Friesland. Joep met optredens van Vol Gas in verband met hun nieuwe album. Kijk, ik zit van Murk Aukema, mijn zijn band. En we gaan nog een mooi verhaal met Ruben Hoeken, de bluesgitarist. Maar we zijn er nog net, we doen ook nog een duet. Mij, Marieke en In 't Hof. I don't wanna go back to that town I once called my home. I don't wanna go back to that house I spent all that time alone. I don't wanna go back to the love that turned my heart into stone. And I don't wanna waste my time wondering what if. And I don't wanna spend my time waiting for that one elusive kiss. I don't wanna waste my time dreaming about times that I miss. No, I wanna live. I'm the creator of my world. I wanna live. I wanna get what I give and I wanna cry. Burst into tears of joy because of love. The love I get and I give. Oh, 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 oh. I don't wanna go back to a job that numbs my mind. I don't wanna go back to the search where I never seem to find. No, I choose freedom and abundance where water turns to wine. I wanna live. I'm the creator of my world. I wanna live. I wanna get what I give and I wanna cry. Burst into tears of joy because of love. The love I get and I give. Oh, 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 oh. Yeah, I wanna live. I'm the creator of my world. I wanna live. I wanna get what I give and I wanna cry. Burst into tears of joy because of love. The love I get and I give. Oh, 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 I wanna get what I give. Oh, I'm the creator of my world. Wat een begin van een nieuwe aflevering van Noorderwien. Murk Aukema, mijn band. We praten straks met hem en natuurlijk ook over zijn nieuwste album. Maar we gaan nog eerst weer over een ooralbum praten. Dat is intussen al een paar maanden uit. Maar de afspraak stier er nog steeds. Ik ga ze graag te gast. Vol Gas namelijk. Want er was eerst een EP. Die heette Leenwerker. En toen mochten ze het maar terugdraaien naar Vol Gas in het wilde noorden. Marcel Meppeling, welkom trouwens, de hele band. Ik zie me eerst even omklaaien. Hoe is de microfoon even vast? Hoor, sure. Ja, dat doe ik even. Ik kreeg een mooie moed van je. Zeker weten, die moet even op. Ja, nou, zit hij een beetje net? Ja, hartstikke best. Ja, Ja, zo mooi wordt, Willem. Ben je intussen Xavier dat je mijn merchandise aan de gang bent? Of niet? Ja, daar ben we maar begonnen. Met mutsen, t-shirts, truien. Ja. Ja. Dat is een heel georganiseerd, lijkt het mij. Ja, dat ik weer. Komt er al even bij. Ja. Zeker. Stel even de band voor trouwens. Nou, we beginnen daar. Dirk Willem, gitarist. Bertus, bassist. Jesse, toetsenist, gitarist. En Klaas, drummer. Ja.
En ik, Marcel. Ja, Marcel inderdaad. Goed. Het draait alleen om dit album. Ik zeg maar even snel letten. Wat voor project is dit worden nu uiteindelijk? Want je draait nog net heel lang mee. Dus ik eerst de studio in, maar in plan neem ik gewoon. Ja. En dan? Ja, dat klinkt heel speciaal project, maar dit is gewoon een album wat we opnamen hebben, vinden we. Ja, maar het is een heel georganiseerd van. Ja, dat is het wel. Maar dit is hobby en leuk om te doen. Maar dus een project is net. Het is gewoon simpel opnemen eigenlijk. Heerlijk. De eenvoud. Zo hoort het ook. We houden van eenvoud, maar het is wel, we hebben er hartstikke trots op. Hartstikke wies mooi. Zeker weten. Hoe hij hem het oppakt, hoe hij hem de noemers krunt. Meisje al of komt er eerst in je mij een idee? Nou, Marcel die is een schreeuwer en een jonger en die draagt het ik echt allerraast uit, de tekst. Ik ben ervan, ik riet de mensen gewoon om eens goed naar de tekst te luisteren, want het is de moeite waard. En voor degenen die houden van authenticiteit en nou ja, zulke dingen is het heel goed. Schreeuwen, noemers, dan lezen ze er. Maar dan mast er nog wat mij als band. Hè? Hoe gaat dat? Doen we dat vooral in het oefenhok of hij in de studio ook nog wel een product verhoren? Ja, ik weet nou hoe dat zit mijn orenbands, maar voor u is dan... We gaan er een paar keer doorheen, maar het oefenen, er komt wat uit. En altijd na tevredenheid is, dan gaan we er maar verder en dan spelen we het op een podium. En dan eventueel opnemen. En dat opnemen hebben we nou dingen. En die nummers, daar ben ik goed tevreden mee. Hartstikke leuk album. Ik ga even naar die bofvrouw daar. Steen je bij gewoon optreden, zeg altijd op deze opstellingen? Nou, dat get ik wel eens oors. Dus maar krijg hoeveel bier erin zit. Nee, dat net. Ja. Nee, meestal deze opstelling. Ja. Ja. Wat is het eigenlijk best snel mee hem gaan als band? Ik bedoel, Tiet Vlies die hem nog eens als begin bandje en dan had ze een EP'tje uit. En dan is hij hem haast op alle dwarpsfeesten, had ik het idee. Ja, dwarsfeesten, ja. Het gaat wel letterlijk vol gas, zeg maar. Is dit verwachten? Nee, totaal net. Nee. En het is al hier, het is van, we gaan daarheen en daarheen. En ik denk van, bliksem, het wordt wel serieus. Ja. Is er wel ervaring mee, met de gruttere feesten, zeg maar? Nee, die gruttere feesten net. Nee, die dwarffeesten wel wat. Maar die festivals, dat is wel hartstikke spannend en leuk. Ja, vind je het leuk? Ja, machtig. Ja, maar dat moet ik al in maar gebeuren. Ik bedoel, maar ze heen en maar optreden. Meestal verwacht je dan natuurlijk ook wat van die. Ja, zeker. En dan maar je bier beuren. Ja. Dat is leuk. Beetje bierkoppen, denk ik, of nee? Ja, absoluut. Ja, absoluut. Dat lijkt me ook wel even vervelend te horen. Ja, hebben we nog geen ervaring, maar nee, goed zo. hoeft ik net. Nee. Hey, wat is het album voor die? Wat voor verhaal voor die is dit voor die worden? Ja, speel je natuurlijk in de studio in. En Marcel zei, joh, we doen het zo wel even. Maar dit ben wel een behoorlijke onderneming, hè? Ja, dit is een behoorlijke uitdaging geweest. En we hebben ontzettend naar je dingen geleerd. Zoals een album ontwerpen en in elkaar zetten. En het is al je naaien en het is leuk. Het is machtig. Een leuke hobby dus. Een leuke hobby, ja. Je begint een beetje de hond te rennen. Nee, het gaat goed. Het is leuk. Ja, we genieten ervan. Ja, dat is gruwelijk. Goed. Nou ja, vandaar de merchandise, hè. Dit wordt druk hier, denk ik. Want alle feesten ben wel los. De corona is voort. Ja, we kunnen mooi aan de gang. Ja. We hebben mooi op te reden staan. Nou, ik zeg al, het een redelijk vulde agenda, maar dat moet nog volle meer, denk ik net. Volle meer leuke feesten, dat die erbij komen, zeker weten. Ja, er kunnen wel wat bij. Dus mensen die graag vol gas willen op het podium, dan kunnen ze dus boeken nog steeds. Ja. En het screwen van noemers, gaat dat constant trouw? Of is dit nou even on hold en dat komt letter wel weer eens even? Er lijkt nog heel wat op de planken wat kleermaat. Dus we kunnen alleen vooruit en af en toe gaat het gewoon terug. Soms komt dat en dan gaan we verder. Ja. Het is maar correct hoe het zin is en hoe de tiert is en wat er komt en wat er net komt. Blote verrassing. Het klinkt misschien als een flauw cliché, maar het wel leuk blijven, denk ik. Ik denk dat dat voor je wel heel belangrijk is. Ja, dat is heel belangrijk. We gaan gewoon dus dagelijks leven en maar wat ik zei. Dus het maakt er even bij. En de ene gaat één keer in de week naar voetbal en de andere gaat biljarten en wij maken muziek. Dus nou, zeg je dat eigenlijk. Moetsen en oorzaken, maar ik zeker dit album. Ze ben dus te verkrijgen. En mis is ik denk, het is een hartstikke leuke plaat. Toffe band om ze hier in de studio te houden. En ze gaan nog echt live jaren. Wij horen de CD lezen we even aan de kant. Dit bissen, live in Noorderwien. Vol gas. Het is een oorslagmeester, lucht was dat België.
show in het westen, die had niet om het lief. Heel wiezen, bobbels en matjes, die binnen der ohne macht. Maar jullie dus provincie is een eigen wet van kracht. Geen nooit meer waai, machtig mooi op de kruiden en op de klooi. Efter de zeedik, bouwhoeken en kwelderloon, binnen de wonen niet. De shop die vliezen dan, grootste meesten, butte but en een man en man. De shop die vliezen dan, grootste meesten, butte but en een man en man. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat ik het beste dat ik voortging. We net gek op mijn famke binnen had een dief. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat ik het beste dat ik voortging. We net gek op mijn famke binnen had een dief. Elke week stenen wij in een oude tent. Volop in het licht binnen wij wel wend. De meeste vrouwen willen dan mooi is mooi. Huis leven gaat mal en is heel vrij. Rock and roll is het motto elke jong. Maar dat jongen krijgen wij een dikke bultboom. Het loopt de vrouwen omdat ze mag niet. Al die ondacht is mooi, maar je vaakt het niet. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat ik het beste dat ik voortging. We net gek op mijn famke binnen had een dief. Mooie vrouwen, daar binnen wij gek op. Alle famkes binnen joen mijn pop. Als het kleed is, dan gaan wij weer naar huis. Naar mijn eigen leven, die is al thuis. Het leven van een artiest is best wel zwaar. Altijd fans om die heen en on het bier. Elke dag is van dus in het feest. Alles kan en we gaan keer als een beest. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat ik het beste dat ik voortging. We net gek op mijn famke binnen had een dief. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat ik het beste dat ik voortging. We net gek op mijn famke binnen had een dief. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat ik het beste dat ik voortging. We net gek op mijn famke binnen had een dief. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat ik het beste dat ik voortging.
Toffe band, Vol Gas. Album zit wel op internet trouwens. Vol Gas, jouwt gas in het wilde noorden. Ja, hoort hem maar op in ieder geval. Wij gaan terug met muziek. Een live optreden van een duo. Straks praten we in de piepvol met Dirk Wim in het Hof en Marieke van Ruitenbeek. Nee, ik heb nog niets begrepen van je woorden. Ik heb mijn moed nog lang niet bij elkaar geraapt. Ik weet zeker nu dat ik jou huilen hoorde. Je ligt naast me en je doet alsof je slaapt. En ik weet dat jij als ik je aan wil raken kribbig afweert alsof ik een vreemde ben. Ik ben bang voor jouw gezicht als we ontwaken. Ik ben bang dat ik je dan niet eens meer ken. En ik kan jouw lichaam in het donker naast me bijna zien. Ik ken er ieder plekje van. Misschien zie ik je nu nooit meer en het verbaast me dat ik nog zo kalm en helder denken kan. Ik herken zelfs jouw manier van ademhalen in het donker van ons harde smalle bed. En ik voel de warmte van je lichaam stralen, al heb je me dan ook in de kou gezet. Ik weet nog goed, de eerste nacht dat wij hier waren, het was winter en je had de trein gemist. In mijn bed lag jij wat voor je uit te staren, omdat jij er nog niet al te veel van wist. En ik wilde wel heel graag ervaren lijken, maar ik wist er ook niet veel meer van dan jij. 'S Morgens durfden wij elkaar niet aan te kijken. Ik had er spijt van en was toch wel heel erg blij. Het is weer ochtend en de zon is al gaan schijnen. Door mijn wimpers zie ik je in de kamer staan. In het zachte licht dat valt door de gordijnen. En je schaamt je nu voor mij je kleedje aan. Ik hoop dat ik nooit zo'n nacht meer zal beleven. En het geeft niet of ik mijn gevoel verdruk. Maar je hebt me bij het afscheid iets gegeven. De herinnering aan liefde en geluk. En ik spring uit bed, ik gooi de ramen open. Mensen zwermen op het plein, de lucht is blauw. Ik wil zonder doel en zonder wegen lopen. En gelukkig zijn, al is het niet met jou. Zee toe om te reizen op de golven. Ik wil vliegen als een vogel in de lucht. In de wolken zijn of wonderschuim bedolven. Is me vrij en ik ben vrij en met een zucht. Met een lach en met een traan ben ik door straten van de stad waar het nu lente is gegaan. En ik heb de winter achter me gelaten. Onze liefde kan niet langer meer bestaan. Maar al ga ik hier vandaan, toch blijf ik zingen. Ik heb altijd nog een lied en een gitaar. Ik blijf dromen van precies dezelfde dingen. Ik zal je weer zien en we blijven bij elkaar. In het Hof, jawel, live hier in Noorderwien. Normaal gesproken is hij gewoon all-in, singer-songwriter op een paard. Maar je hoort dus als duo met Marieke en ze komen straks nog weer om. Ik is nog een noemer dwaan en we praten even een piepvol. De dokter maakt met mijn volgende gast. Dat vind ik zelf een bijzondere gast. Hij draait al heel lang mee in het live circuit. Ik hier in het begin heel erg de neiging om te zeggen, het is een bluesmuzikant. Maar hij is volle breder, volle diverser. Maar het is wel een fantastische muzikant en een gitarist. Ruben Hoeken, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Ik versta er toch een hoop van. Hoor. Toch wel een beetje. Ja, zeker. Je speelt al heel lang, meer dan 30 jaar inmiddels. Ja, 30 jaar. Ja. Ja, nieuw album uit, Reloaded. Klopt. Met jou gaan we het over het nieuwe album hebben en 30 jaar muziekgeschiedenis, zo mag ik het wel een beetje noemen. Maar ja, je hebt een prachtige Gretsch bij je. Ja, klopt, ja. Ik geloof dat je er niet eens heel vaak mee speelt bij deze. Nee, dat klopt. Ik ben echt een Les Paul man, dus een Gibson Les Paul. Dat is echt mijn gitaar. Dus daar speel ik altijd op. Dat is gewoon mijn dingetje. En deze die heb ik toen een keer, die zag ik een keer en die vond ik eigenlijk gewoon hartstikke mooi. Ja. en je speelt er ook heel anders op zo'n ding. Hè? Het is geen scheurijzer of zoiets.
Maar ja, vind ik leuk. Ik ben gewoon wel gitaarliefhebber of zoiets. Want je zei al, hè, zo'n Les Paul. Is dat om te spelen, juist techniek heel erg aangenaam? Of is het de sound die je daarbij... Ja, daarbij... gewoon het totaalplaatje. Ja. Ik was ooit een jaar of 13 en toen zag ik een gitarist die bij mijn vader vroeger speelde. Die was Boogie Woogie pianist. En die had een Les Paul, die vond ik al heel mooi. En toen een jaar later zag ik Slash. En toen dacht ik van ja, dat zijn dus de gitaren. En toen kwam met Peter Green en Mick Taylor. Die speelden allemaal op een Les Paul en Clapton. En toen dacht ik, zo eentje moet ik ook hebben. En dat is eigenlijk nooit meer overgegaan. Ik word nog steeds blij van zo'n gitaar, zeg maar. Ja, je vader is Rob Hoeken. Ja. Ook een geweldige muzikant trouwens. En over Slash gesproken, die heb je ook een keer ontmoet, toch? Ja, zeker. Een jaar of 10 geleden, geloof ik. Ja. Hoe is dat? Even een handje schudden en snel Nee, weer een verder? tijdje Of kun je met zo'n man toch wel een beetje over muziek nog ouwe hoeren? Ja hoor, ja. Dat is hartstikke leuk. Ja. Ja. Ja, een echte muzikant ook. Kun Ja. een klein stukje even... Ja. Nou, het is dus echt wel een ander ding dan een Les Paul. Hè. Dus, het is wat cleaner. Ja. Leg even Ja, leg mijn microfoon maar even down. Ja, ja. andere klank, hè? Ja, dus een wat cleaner, belletjesachtig geluid. Op het podium is hij... ik heb het niet eens geprobeerd, maar hij gaat dan wat sneller rondzingen. Dat komt omdat het een hollow body is. Ja. Dus, maar ik vind het gewoon leuk, gewoon om lekker op de... Ja, flitsen, zeg wat maar. je ook zegt, hij ziet er ook nog prachtig uit. Maar Ja. er zit een heel specifieke sound in. Ja, klopt, ja. Nou, je noemt het zelf wel even. 13, 14 jaar, toen ben je eigenlijk wat begonnen. Ja. Op jonge leeftijd, of best jonge leeftijd, ben je op een gegeven moment op een vliegtuig gestapt richting Amerika volgens mij. Ja, hè? klopt. Toen was ik net 18, geloof ik. En toen mocht je die clubs daar, geloof ik, in. En toen ben ik maar meteen gegaan. Maar wat een avontuur. Ja, we zijn 6 weken door Amerika gecrossed. We hebben daar gespeeld en alles gedaan wat God heeft verboden en heeft goedgekeurd, geloof ik. En dat binnen kort tijdbestek. En dat, ik heb daar heel veel muzikanten leren kennen. Ik heb ook veel met muzikanten opgetrokken. Ja. Dat vond ik hartstikke leuk. Waarom daar niet blijven hangen eigenlijk? Omdat ik altijd een jongen ben geweest en nog steeds ben die gewoon heel erg veel waarde hecht aan zijn thuisbasis. Ja. Dus ik heb alle kansen gehad en ik heb ze ook voorbij laten gaan. Nou ja, behoorlijk gegrepen hoor. Ik bedoel, je hebt een fantastische carrière, ook in Nederland opgebouwd. Ja, ik kijk nooit in de vorm van een carrière. Dus ik heb niet een carrièrebouwplatform uitgevouwen en ik moet hier linksaf omdat dat moet. Ik heb gewoon altijd ik ben eigenlijk wat dat betreft gezegend. Ik heb gewoon gedaan mijn eigen muziek altijd kunnen maken. En dat doe ik nog steeds. Ja. Ik heb nooit concessies gedaan en ik ben er gewoon niet geschikt voor. Nee. Ik lees ook geen noten en ik ben ook geen sessiemuzikant, want dan weet ik het toch wel weer beter. Ik ben heel eigenwijs wat dat betreft. Ja, maar ik voelde me er goed bij, dus ja. Nou ja, die attitude komt, laten we ook zijn, ook op je laatste album fantastisch naar voren. Ik bedoel, Dankjewel. maar ook gewoon heel simpel. Een van de betere nummers, ja, wat is goed, zeg ik altijd in de muziek. Maar eentje die mij heel erg aanspreekt is Oblivion. En dat is ook gelijk een nummer van 9 minuten. Hè? Dus Ja, dat liep een beetje uit de hand, ja. daarin zit dus ook een bepaalde houding. Ik doe geen compromis dus. Nou, dat liedje is eigenlijk al heel oud, want dat maakte ik eigenlijk in 1996. Toen speelde ik een jaartje of 3 gitaar. En het is een stuk van 9,5 minuten en dat vond ik leuk om dat zo in elkaar te knutselen. En ik vond het eigenlijk nog steeds wel goed, dus toen hoorde ik het weer eens een keer. En toen dacht ik van nou, laat ik het maar weer eens op gaan nemen. Ja. En het viel toevallig goed in tussen alle andere liedjes, zeg maar. Ja. Maar ja, dus het is oud, maar ik vind het nog steeds leuk, Ja. eigenlijk. En als het album nog een verhaal vertelt, is wel de breedte. Hè? Er zitten knipogen naar de blues, maar ook Ja. echt vette rock and roll eigenlijk wel in. Up tempo. Dus Ja. Maar dan ineens ook wel weer wat balladachtig, soulachtig. Dus dat is puur op intuïtie, op je gevoel. Nou, ik kan daar gewoon echt niks aan doen. Nee. ik ben gewoon best wel breed geïnteresseerd, zeg maar. Ja. En Maar ik hoe heb- ontstaat zo'n plaat eigenlijk? Hoe is deze ontstaan tenminste? Nou, het is eigenlijk te sneu voor woorden. Dat ik heb namelijk ook geen opnameapparatuur. Ik werk niet met Cubase, niet met Pro Tools. Als ik zo'n laptop al openklap, dan zinkt echt de moed ermee in de schoenen. Want ik kan die programma's niet vinden. En met een drumcomputer werk ik ook niet. Dus ik werk echt super ouderwets met een telefoontje. En dan maak ik een liedje, dat zit in mijn hoofd. En dat ga ik dan vertalen naar mijn gitaar. En dan op een gegeven moment heb ik een beetje een geraamte. En ik kan ook geen muziek noteren. Dus dan neem ik het op een akoestische gitaar op. En dan zit het in mijn telefoon. En dan stuur ik het naar de band toe. En dan zo gauw we zo'n 5 of 6 nummers hebben, dan gaan we repeteren. En dan sta ik in de oefenruimte een beetje uit te leggen hoe de drums moet of hoe de bas moet. Dat zit allemaal in mijn hoofd wel. En hoe de zangmelodieën ongeveer zitten. En dan gaan we kijken of het werkt of niet. Ja. En soms zit ik
2 maanden lang met een melodietje in mijn hoofd. En dan denk ik van dat moet toch iets worden. En dan kom ik de oefenruimte binnen en we gaan het als band repeteren. En het is helemaal niks. En dan valt het gewoon af. Dus zo doe ik het al jaren. Ik heb het ook nooit anders gedaan. Dus, en het werkt, voor mij werkt het veel beter om dat zo te doen. Met een bandje, gewoon samen knutselen. En dan kijken wat eruit komt. En dat lukt altijd wel. Klein stuk, kan ik nog een klein stukje laten horen? Ja. Maakt niet uit wat, als het maar spontaan is. Ik kan wel een stukje spelen van... ik heb iets heel anders opgenomen op die laatste plaat. Dat was een beetje een soort klassiek-achtig iets. Misschien is dat wel leuk. Ga je gang? Ja. Fantastisch. Ruben Hoeken, je hoort te gast in Noorderwien. Even weer wennen hoor. Ja, ik zie je ook even zoeken, maar Ja, dat dat gaat was toch even hartstikke zoeken. goed. Ja, oh, prachtig, prachtig. Hey, je vertelde even, wie zit er in de band trouwens? Mijn broer die drumt, Erik Hoeken. En Mike Kamp is de bassist en Lucas Pruim is de zanger. Je vertelde net, ik heb het in mijn hoofd, dan gooi ik het bij de band neer en dan gaan we het allemaal een beetje husselen en een beetje structuur aanbrengen. Met dat pakketje ga je dan vervolgens naar Erwin Musper, de producer van de plaat? Nou, dat is een heel ander verhaal. Normaal gesproken doen we het zo. We bouwen een repertoireetje op. En meestal doen we dan voor een plaat 14 nummers. En dan hebben we altijd nog de mogelijkheid om er 2 te laten afvallen. 12 is wel minimaal, vind ik, voor een plaat. En dan gaan we ze opnemen. En dan wordt het in dit geval door Erwin Musper gemixt. Die zit in Ecuador, in een weeshuis werkt hij. En ik heb daar in 2019, vlak voor corona, heb ik daar toen een halve ton aan euro's voor opgehaald. Omdat het een noodlijdend weeshuis is. En dat heb ik samen gedaan toen nog met Henny Vrienden en George Kooijmans en Raccoon en De Dijk en eigenlijk iedereen wel. En toen zei Erwin die was er heel blij mee natuurlijk. Want het pand staat er dan nu en die kinderen hebben dan een veilig nieuw schoon onderkomen. Toen zei hij dan wil ik je volgende plaat al mixen. En dat duurde even, want er zat corona tussen en dergelijke. Maar dat is dus nu gelukt. Ja, wat een verhaal. Nou, in het verlengde daarvan, je bent met een fantastische actie. Ik weet niet of je nog loopt. Ja, zeker. Voor kinderen bezig. Ja. Vertel me, je hebt gitaren verzameld? Ik denk altijd dat het voor kinderen die niet bij machten zijn financieel gezien om een instrument te kopen of te lenen of hoe het dan ook zit, dat het belangrijk is voor het kind zelf om iets te ontdekken wat ze misschien niet hadden kunnen ontdekken. Dus toen op een gegeven moment had ik een gitaar over en ik heb wel meer gitaren weggegeven aan mensen waarvan ik dacht van die kunnen dat niet betalen of ze zijn ziek of ze hebben iets. En ik had weer een setje over, die heb ik toen op mijn Facebook gezet. En het werd honderden keren gedeeld. En toen kwam er een jongetje in aanraking en die was autistisch. En ik probeer het in het kort te vertellen hoor. Ik zat in een oefenruimte en ik kwam de trap op. En toen ging hij eerst door de ramen kijken hoeveel auto's er op het parkeerterrein stonden. Toen begon hij eerst alle stoelen te tellen. En ik zat daar gewoon een beetje te spelen. En toen zei ik tegen hem, nou kom maar zitten. En zijn ouders die schrokken daar een beetje van. Want zo ga je dan niet met dat soort kinderen om. Maar ik ben eigenlijk filterloos. Hè? Iemand moet altijd tegen mij zeggen van, zie je dat je chance hebt? Of zie je dat iemand heeft gebruikt? Dat zie ik dus nooit. Dus ik ging met het jongetje zitten en ik ging spelen. En toen duwde ik zo die gitaar in zijn handen. Ik zeg, nou ga jij maar spelen. En die begon te spelen.
En ik had een effectpedaaltje neergelegd met allemaal knipperlichtjes. Vond hij ook helemaal te gek. Dus ik een beetje aan die knopjes rommelen. En op een gegeven moment ging dat jongetje moest even naar het toilet. En toen zei die ouders tegen mij van nou, dat is heel wonderlijk. Want hij is 14, 15 was hij. Die heeft nog nooit überhaupt met een vreemde gepraat. Wow. Ja, nou, ik was iets hartstikke goed en prima. Dus we zijn nog even verder gaan spelen. En toen zei ik tot overmaat van ramp van ik ga er weer vandoor. Dus ik help je even mee met die spullen en dan veel plezier ermee. Maar, dat bedoel ik niet lullig, maar voor mij is zo'n kind niet anders dan een ander. Dus, maar anyway, lang verhaal kort, dat liep een beetje uit de hand. Ik kreeg door het hele land gitaar aangeboden. Toen werd het er 3, toen werd het er 10 ook weer weggegeven. En toen werd het er 50 en toen werd het er 100. En nu zitten we op 438 ingezamelde sets. En het zijn helemaal compleet. Hè? Het is een elektrische gitaar met een band, met een plektrum, met een snoer, met een versterker, met een stemapparaat, met alles erop en eraan. En een koffer en een tas. En zaterdag gaan we weer een nieuwe actie doen. En dan gaan we richting de 500. Wauw. Dus ik vind het fantastisch. Mooi verhaal. Fantastisch Ja, het is hartstikke leuk om te doen. Als mensen meer willen weten, is er iets van een site of een... We hebben maar een stichting in het leven geroepen, omdat het gewoon eigenlijk niet meer te doen was. Ik had op een gegeven moment 20 complete gitaarsets thuis staan. En ik gebruikte de kledingskast van mijn oudste zoon als opslagruimte. Die was ook heel erg blij met de actie, maar niet heus. En... we hebben nu een stichting Muziek voor Kids.nl. En daar kunnen mensen spullen aanbieden, versterkers, gitaren, tot aan draagriemen, tuners aan toe. En alles gaat gewoon naar die kinderen toe. Die kunnen ze komen ophalen. Voor niks. Pijn toch? Ja. Nee, ik vind het een geweldig mooi verhaal dat je dat doet. Absoluut respect. Terug naar Reloaded, naar het nu. Wat zijn de plannen voor het komende jaar? Spelen? Ja, ik heb een tijdje gewoon niet gespeeld. Of tenminste, door corona viel er helemaal niks te spelen. En toen had ik eigenlijk ook wel een beetje, eerlijk gezegd, een beetje genoegen van. Ik heb 30 jaar lang heb ik slof uit mijn schoenen lopen spelen, van hier tot nergens. Dan zat ik op vrijdag in Middelburg en zaterdag in Groningen en op zondag nog eens even Utrecht en dan s'avonds nog in Leiden. En dat had ik wel een beetje gezien. Het werd ook bijna onmogelijk gemaakt voor muzikanten om te spelen. In coronatijd heb ik wel met duo's gespeeld. Ik ben gewoon uiteindelijk muzikant. En nu heb ik wel weer zoiets van, ik wil wel weer wat gaan doen. Ik vind het weer leuk genoeg. Het is ook een beetje van dat constant met die veranderende regelgeving, dat je eigenlijk niet zo goed wist waar je aan toe was. En nu met die energietoestanden zijn er ook wel heel veel tenten die niet meer kunnen betalen. En laat staan de tent opengooien. Het is een beetje een moeizame tijd, zeg maar. Ja. Maar spelen vind ik gewoon altijd leuk. Dus dat ga ik ook gewoon weer doen. En we hebben net een live cd opgenomen. We hebben die cd gepresenteerd en meteen een live cd die avond opgenomen. Dus die wordt gemixt. En die is eigenlijk ook gewoon dik in orde. Eerlijk gezegd. En al je te beluisteren op internet, zet ik hem maar even bij Spotify. Sowieso, je had volle meer uitmaken. Reloaded, All Saints, noem de hele. Alle albums maar op. Ze zijn zeer, zeer te beluisteren. Kijk je hem nog wel eens. En zeker die laatste, die mij er zeker wezen. Ja. Mocht je eens in de buurt zijn, neem de band maar mee. Dan kom je hier maar lekker spelen, wat mij betreft. Ik vind het goed. Ik vind spelen altijd leuk. Dus dat komt in orde, hoor. You got a deal. Alvast bedankt. Kun je nog een klein stukje spelen? Of dat? Ja, hoor. Ja. Wat een muzikant, Ruben Hoeken. Te gek dat hij eens even in de studio hier is. En ik hoop dus nog een keer met de band dat hij echt live speelt hier. Reloaded, album is uit dus. En die draait dus live in het tijd mei. Meer dan 30 hier. Dat kijk net zoals van deze man die hier zit. Alhoewel hij inmiddels ook een redelijke veteraan ontworpen is. Hij heeft een prachtig album uit, zit ik er vast maar even bij. We zeggen hem aan het begin van Noorderwien al even. Meisje band, Murk Aukema. Album is uit. It All Starts Now. En ik moet zeggen, hij gaat het aan live spelen, maar... Ja, kan al pieken vallen eigenlijk, want ik vind het een prachtig album worden, Murk. Mooiste best. Dus stel eerst even die beide bandleden voor. Ja.
Ik heb hier Vlad Petrachuk op de bas en daar heb ik het album samen helemaal mee opgenomen. We binnen in mijn huis een week opsluiting in en hij had bij me slaapt. En net in bed, ja, maar, maar in hetzelfde huis. En hebben we keihard werk aan het album en het is heel goed gelukt. En dan hebben we op de drums Maurice Noordhuis. Hij is correct naai bij uw clubje. Mijn Vlad had al een geschiedenis, maar hij is er correct naai bij. Dus, en dat klikt fantastisch. Dus we zijn helemaal blij en we hebben meer zin dan ooit. En we beginnen voor. Ik zei wel, best een hele veteraan, ze staan zo. Hoe lang spelers toen al? Nou ja, ik ben nog op mijn joontje ben begonnen met gitaar spelen. En dus ik denk dat ik de eerste keer bij weer op mijn 22e of zoiets, denk ik. Nou, ik ben nu 32, dus ik wil wat zien hier. Zeg maar een decennium verder. Ja. En toch neemt hij een laatste album, zo neem ik het maar even, It All Starts Now. Du hast meer uitgebracht. Is dit een nieuwe start voor jou? Nou, een soort van wel. Of is het een soort herstart? Ja, het is eigenlijk een soort herstart. Want ik heb echt op een punt zitten dat ik dacht van ik stap je ermee. En toen kwam de coronatijd en ik voelde dat het ding ging als een machine een beetje. En dat is net wat muziek wijzen had. Ik speel elk weekend altijd in covers en het weekend ik haal mijn voldoening daar net meer uit. Dus toen ben ik eigenlijk, ik denk van ik stap je ermee. Maar toen kwam corona en dat kwam als een perfect moment. Ik denk van ik hoefde even net te spelen en langzaamaan begon het weer te bloeien en het begon weer schreeuwen. Ik ging weer schreeuwen en dus ja, in die zin is het een nice stad. Zo had ik heel vaker zijn dat voor mij had het ook een oren betekenis. Het all starts now en dat is voor mij dat ik denk dat het heden net een resultaat is van het verleden, maar het verleden een resultaat van het no. En in die zin denk ik dat alles no begint en it all starts now. Mooi zijn, heel mooi zijn. Album zit intussen online. Ik kent die jongen hier, want hij klinkt echt heel mooi, die versjes. Dus hij is even meisje beiden eigenlijk. Hoe haast deze plaat maken? Ben je meisje beiden zitten hier om te schreeuwen of lijnen ze er al? En ben je vervolgens de productioneel mee ondergang? Ja, nee, ik ken net goed op commando schreeuwen. Dat werkt net. Geen deadlines. Nee, dat werkt gewoon net. Ik moet gewoon, als ik probeer te schreeuwen, dan is het net goed. Dus ik moet gewoon wachten tot er iets uitkomt. En op een gegeven moment hier ik aardig wat nummertjes schreeuwen, dus ik schreeuw ze in principe alleen nog. En toen ga ik wat demootjes maken en toen ben ik met Vlad zitten gang. En die had een fantastische kunde in de muziek. En toen hebben we al je dingen bedacht en ben we gewoon bezig gegaan. En Vlad had het uiteindelijk al je mixed en masteren, alles zelf in. En artwork, alles hebben we zelf in. Dus ja, ben wel blij maar eigenlijk. Wat voor idee heeft bij deze plaat? Maar is het een luisterplaat voor het publiek? Ja, dat hoop ik wel. Nee, maar zo'n plaat is de jongens let nog even opzest. Ja, het is... Of tenminste, had daar een beeld bij? Ja, ik denk dat het echt een plaat is. West even de tijd van in mijn master om even goed naar de teksten te luisteren. En het klinkt denk ik wel redelijk catchy gewoon op achtergrond. Maar het is meer de bedoeling eigenlijk dat mensen even de tijd nemen om even naar het album te luisteren en even goed naar de teksten te luisteren. En ik hoop dat dat misschien iets met ze doet. We staan net dan net, maar als dat bos is, dan is het mooi mijn naam. Ja, nou, nogmaals, prachtige plaat. Ik ken me memoreren. Ik ken die ook een stripmuzikant. Ik word vaak naar het boeteland, die is het horen te spelen. Gist hij mij terug of zei ze nou, ik ga nou een band, ik ga een album. Ik ga nou even de traditionele wij langs, de clubs, de promo's en ik show wel even. Ja, eigenlijk is dat wel het doel. Om nou echt met deze jongens dat ding in te doen. We moeten dus nou eerst weer even op elkaar te zetten. Dus het plan is eigenlijk om dit hier, of in ieder geval het begin van dit hier te broeken om video's te shooten en gewoon volle te spelen en jezelf op elkaar te zetten voor om dan na de simmer een soort club of theatertour te kennen te doen. Dit hier wil ik nog wel op stritten spelen. Omdat ik dit na je album ga. Ik denk dat het heel mooi is om dat op stritten te spelen. Maar voor volgend jaar willen we eigenlijk festivals spelen. Dus ik liet een oproep. Boeken die man! Ja, please. Dus volgend jaar zal het stritspelen denk ik minder worden. Tenzij ze het in de winter in Portugal doen. Ja, er ben altijd warme plakjes te vinden. Goed. Vol ambitie dus. Nogmaals, album is uit. Zeg je daar wat van spelen. Was het hele verhaal hier en dan mast niks. Maar in ieder geval kun je dan van de week de radio aanzetten. Of even YouTube game. Want ik ga hem nog een urenlang een op importeer. En dan vertelt hij echt het hele verhaal van de plaat. En hoe die er kwam is. Dan neem je de tijd even. Dat doen we nou net. Want we willen ze nou vooral live spelen hier. Maar op youtube.com/Noorderwind. Shop bij de op importeren of op de radio van de week tussen sizes gewoon. Kist het hele verhaal van Murk Jerm. Maar dit is het dus live. Ik zit maar even Murk Aukema en zijn band in Noorderwien. 1, 2, 3, 4.
But do you know, my dear, things in time, they all disappear. Like the one-day fly you won't spend this evening here. Still it danced in the morning sun. But do you know, my dear, holding on is to live in fear. It'll all fade out and leave you in tears. So dance in the morning sun. Well, it's an ongoing process, no ending, no start. So don't put hope in time, just embrace who you are. Fly with the birds, oh, and follow the stars. And sing for the singing, laugh for the laughing, cry for the crying, just shine like the sun. Dance for the dancing, love for the loving, just live for the living, 'cause you know it's what we are. But do you know, my dear, your dreams and past, well, they start here with an open heart. It is crystal clear to dance in the morning sun. There's no more confusion how to let go. You'll jump in that river and allow it to flow. You'll swim like the fish, like the moon you will glow. You'll sing for the singing, laugh for the laughing, cry for the crying. You shine like the sun. Dance for the dancing, love for the loving. You live for the living, 'cause you know it's what we are. One, two, three. Well, I'm just a young man, not a right, not a wrong. I try to understand why you tell me who I am, or are there things you see that I just can't? See, it often seems to me we get shown the way to an open sea without learning how to swim. So we stay on your ship where we're saving. Break down your prison door. I got my own dreams to live for. So come get a babe, come fly with me. We'll create our own destiny. You see, strong winds hardly change directions, even in an open space. So until the storm is gone, we hide away until we move on. Then we'll break down your prison walls. We'll discover what's true or false. So come get a babe, come fly with me.
We'll create our own destiny. And we'll break down your prison door. We got our own dreams to live for. So come get a babe, come fly with me. We'll create our own destiny. And we'll break down your prison walls. We'll discover what's true or false. So come get a babe, come fly with me. We'll create our own destiny. We'll create our own destiny. We'll create our own destiny. You travel south for a while, play music in the streets, children dance and parents smile, and grandmothers cry because the music takes them back to where they haven't gone for a while. Then we talk and we laugh about it. I said, don't you know, we never get there for as long as we go. I said, from the hills of Bavaria to the mountains of Austria, where the rivers never do nothing wrong. I left my mind in Slovenia, my heart in South America. I never knew where I belonged. But when you spend some time alone, you figure out that where you are is where you're home. 'Cause now it seems to me that where I am is where I need to be. That wherever I am, I'm free. Murk Aukema, meisje bandje dus in de studio. Als je skerig best naar het album, zie je even op Spotify, daar is hij gewoon te streamen. Ja, prachtige versjes. Ik had er absoluut een zwak voor. Maar dat haak ik voor het volgende duel. Je hebt Hazel even zien in de sturing. Dat is al in live nummer 3. We gaan nog even praten. En dan krijgen we nog hun nieuwe singles, zit ik er voor maar even bij. Marieke en Dirk Wim. Van Ruitenbeek en In het Hof. Ja, zit ik goed tot nu toe? Ja, alles goed gezegd, Willem. Ja. Ja. De vorige keer dat je hier was, dat is alweer een tijdje geleden, was je hier solo en nu als duo. What happened? What happened? Ja, corona happened. Bijvoorbeeld. Ja, dat was wel een belangrijke reden. Dus heeft hier natuurlijk ook heel veel invloed gehad. Maar tijdens de coronaperiode ben ik toch al heel actief gebleven door online duetten op te nemen met allerlei andere muzikanten. En ik had al de hele tijd een oogje op Marieke, omdat ze een van de mooiste stemmen heeft die ik kende. En ik wilde heel graag dat ze met mij meezong. Dus ik had een smoesje verzocht van ik heb een mooi lied en wil je met mij meezingen? En dat wilden ze wel, want we hadden elkaar eigenlijk nog nooit echt ontmoet. Dus toen hebben we online een duet opgenomen en dat beviel zo goed. We kwamen erachter dat onze stemmen zo goed bij elkaar passen. En sindsdien zijn we vaker gaan zingen en zelfs een single opgenomen. En dat singeltje wordt ontzettend goed gedraaid op de radio. Dus dat is ons visitekaartje. Ja, we gaan hem straks ook horen hier in de studio. Ik ben niet zo van de hokjes, maar je zit een beetje in de hoek van... je noemt jezelf verhalenverteller en een beetje singer-songwriter. Welke hoek van de muziek moeten we jou een beetje plaatsen? Ook wel daar, ja. Ook wel echt graag Nederlandstalig. Dat is wel echt mijn passie. En dan, ja, wij zitten wel ongeveer in dezelfde hoek. Misschien zijn jouw verhalen iets moeilijker. Nee, geen idee. Nou, die snappen we nog wel eens. Ja, nee, dat is... maar Nederlandstalig, maar wel akoestisch dus? Ja, nou ja, ik vind... Gewoon echte liedjes, kleine liedjes? Kleine liedjes, maar wel binnen dat Nederlandstalige zoek ik gewoon alle genres ook op die er zijn. Ja, ik wil heel veel verschillende dingen doen. Dus ik ben niet in een hokje te plaatsen, denk ik. Nee, dat moet ook niet. Maar jullie treffen elkaar via internet.
Ja, en wanneer ontstaat dan het idee om daar verder mee te gaan? Ik bedoel, een liedje opnemen, dat kan dan. Maar nu zijn jullie echt op pad en doen jullie nog veel meer. Ja, nou ja, het was zo leuk dat online. En dan ga je elkaar natuurlijk ontmoeten. En het blijkt ook nog best wel aardige peer te zijn. Ja, dus toen gingen we gewoon wekelijks oefenen. En vanuit daar kwamen natuurlijk steeds meer liedjes, steeds groter repertoire. Steeds meer optredens. Dus zo is het een beetje gegroeid eigenlijk. Ja, heel simpel gezegd. Nummers. Eigen tekst erop geschreven, hoe moet ik het zeggen? Of zijn het hertalingen of zo? Ja, ook. Je kent mij en Marieke, ik maak mijn eigen liedjes normaal gesproken, schrijf mijn eigen teksten. Dat doet Marieke ook, maakt haar eigen liedjes en schrijft ook haar eigen teksten. En dat blijven we ook doen. Maar wat we samen doen is dat we wel veel al bekendere Nederlandstalige liedjes pakken. Die we dan als duet vertolken. En dat is voor ons dus allebei nieuw en dat is heel leuk om te doen. En waar we veel gebruik van maken. En bijvoorbeeld ook de tekst van onze single Iets Knulligs. Wat natuurlijk het origineel is van Something Stupid van meneer Sinatra of van Robbie Williams. Dat is op een prachtige manier hertaald door Jan Rot. En Jan Rot is wel een soort hofleverancier voor ons. Want die heeft een aantal andere liedjes hertaald. Waardoor we ook Engelse klassiekers van U2 of van Elton John in het Nederlands als duet kunnen zingen. Ja. En ik ken Jan Rot ook vaak met een knipoog. Zit vaak humor in. Die lagen, spreek je dat daarom ook extra aan? Dat je zo'n tekst erop kan plakken? Ja, die humor, dat zit ook in Iets Knulligs, vind ik zelf. Ja, dat maakt het wel extra leuk. En ik moet om ieder grapje ook iedere keer weer lachen als ik het zing. Dus wat dat betreft heeft hij wel heel goed gedaan. Speel je al lang? Hoe oud was je toen je begon met muziek maken? Ik denk ongeveer 10. 10, groep 8, zo, groep 7. Met gitaar? Nee. Vooral zingen en saxofoon spelen. Dat vond ik leuk. En de hele corona, ja, ik denk voor jou ook, was het stop, boom, ho, hè? Ja, het was een interessante tijd. Veel van geleerd eigenlijk wel. Ik probeer het maar positief te zien altijd. Ja, het was wat het was. Nou ja, en dit komt er dan uiteindelijk uit. En jullie treden ook met z'n beiden op. Dus dit is echt wel serieus. Dit is heel serieus. Is dit een van de meest serieuze relaties. Nou ja, maar soms heb je een proefballonnetje en denk, nou, dat doe ik even. Maar ik heb wel het idee dat jullie echt hiermee door willen gaan. Ja, we spelen, we treden op, we zijn te boeken. Dus ik hoor de telefoon graag gaan. Ook naar de... Oh, je hoort nu al. Ja. Dus dat kunnen we. En we hebben ook ieder onze eigen carrière daarnaast. Dus we zijn druk zat. En het is gewoon heel leuk om te doen. En het is natuurlijk ook, omdat het ook nieuw is met heel veel nieuwe liedjes die we normaal gesproken niet spelen. En voor ons ook interessant om te blijven oefenen en te investeren in onze muziek. De single is uit, dus met andere woorden, die heb ik gewoon helemaal opgenomen met studio en afmixen. Komen er nog meer van dat soort releases? Zijn we wel van plan? Ja, we willen wel. Plannen genoeg. Ja, plannen genoeg. Ja. Vertel wat jullie er zijn. En ze doen nog een keer live. Super, kijk even een noemer. En nou hun nieuwe single. En inderdaad, Iets Knulligs. Ik heb op deze nacht met jou een flinke tijd gewacht. Ze staan voor jou in de rij. En als we aan het dansen zijn, dan is de kans niet klein dat je verdwijnt zonder mij. Dan weet je een cafeetje en we drinken met z'n tweetjes, beetje sentiment. En dan doe ik iets knulligs en beken vrij onbenullig dat ik verliefd ben. En ik zie het in je ogen, jij bent gisteren nog bedrogen met zo'nzelfde zin. Al is het een cliché voor jou, voor mij is het niet flauw, want ik geloof erin. Ik oefen thuis op zinnen die je voor me kunnen winnen, maar dat wordt zo bedacht. Ik zie wel als het laat is, komen mooie zinnen gratis als poëet in de nacht. De maan is vol, je parfum maakt me dol, ik slaap hol wat ik in jou herken. En dan doe ik iets knulligs en beken vrij onbenullig dat ik verliefd ben. Da-dum, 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 da-da-da-da-da. De maan is vol, je parfum maakt me dol, ik slaap hol wat ik in jou herken. En dan doe ik iets knulligs en beken vrij onbenullig dat ik verliefd ben. Verliefd ben. Verliefd ben.
Ja, en deze twee gaan weer om naar Brabant om daar het carnaval te vieren. Hier wie het feestje ook mooi. In ieder geval hier in de studio. In het Hof dus en Marieke van Ruitenbeek. We gaan terug, mij, vol gas. En dit weer het weer. Noorderwind voor deze week. Nee, week ben we gewoon weer op dezelfde 10. Je kunt dus ook volgen op youtube.com/Noorderwind. En we doen het nog één keer. Vol gas! De zee, de hazen, zingen, zeuren, de kop. Door zoekste voor
weer. En ik zei, hey, doe maar gewoon. Scherp video, dat niet bestond. We zijn al jaren getrouwd, maar ik ga schimmen nog. Op de dag kom ik thuis, hier is mijn motor verkocht. Van liefde is gesproken, hoe dat die heilig zijn. In die eigen wedstrijd werd ik nooit in meer. En ik zo, hey, hey, hey. Oh, die hazes, oh, die hazes. En ik zo, hey. Hallo die hazes. En ik zo, hey, hallo die hazes. Ja, die nu, de bank maar tegen. En ik zo, hey, doe maar gewoon. Scherp je op. Zo eerst.